Jan Janszoon was moslim. Hij is uiteindelijk aangespoeld op het strand en hij lag daar. En toen hij wakker werd stonden er tientallen mannen, moslims, om hem heen. Hij heeft toen zijn naam veranderd naar Mourad Reis. Eigenlijk een half Nederlands, half Marokkaanse moslim hebben. Die als eerste de Koran bracht naar Amerika. Die een van de stichters is, of een van de ontwikkelaars als het ware van het huidige New York. Een van de bekendste wijken in New York, Brooklyn, is ook door hem gesticht. Mooi verhaal en heel leuk, ook omdat het direct linkt aan de geschiedenis van Nederland. Is het verhaal van Jan Janszoon. Jan Janszoon was moslim. Jan Janszoon klinkt natuurlijk, als je die naam hoort, zeker in de 16e, 17e eeuw niet direct als een moslimnaam. Alleen Jan Janszoon was een kaapvaarder. En een kaapvaarder was eigenlijk een piraat met een vergunning. Dus je kreeg een vergunning van de Nederlandse staat en dan mocht je andere schepen overvallen. Met name Spaanse schepen, omdat Nederland natuurlijk ruzie had met de Spanjaarden. Maar ook Franse schepen, Engelse schepen. En dat gebeurde over en weer. Iedereen beroofde elkaar. Was je een kaapvaarder, had je een vergunning van de overheid, dan mocht dat. En dat betekende dat je een soort backup kreeg van je eigen staat. Mocht het zo zijn dat je aankwam thuis in de haven met goud, zilver en andere spulletjes van de vijand, dan moest je de helft afstaan ongeveer. Maar de andere helft mocht je houden. Dus dat is super lucratief. Wel heel gevaarlijk, want de kans dat je doodging was natuurlijk vrij groot. Op een gegeven moment is Jan Janszoon zo succesvol gebleken dat ze zeiden van weet je wat, jij mag zelf aan de slag. Dat ging hij doen, alleen hij leed toen schipbreuk. Bij Lanzarote, de Canarische eilanden, tegenover Marokko, zeg maar. En dat was tijdens zijn eerste trip en hij is uiteindelijk aangespoeld op het strand en hij lag daar. En toen hij wakker werd stonden er tientallen mannen, moslims, om hem heen. En toen hij bijkwam, dacht hij, oké, ik heb een probleem. En de mensen gaven ook aan, ja, jij hebt zeker een probleem. Toen zeiden ze, er zijn een aantal dingen die je kan doen. Eén, we zien daar allerlei glinsterende toestanden bij de rotsen, bij wat ooit jouw schip was. Goud, zilver, misschien wat diamanten. Mag je gaan halen, koop je jezelf vrij, laten we weer echt gaan. Toen zeiden ja, er zijn allemaal haaien hier, getijden. Dus de kans dat ik vrij snel dood ga is groot. Dus dat ga ik niet doen. Toen zeiden ze, je mag ook gewoon naar huis zwemmen. Nou, toen zei hij hetzelfde verhaal, dan ga ik dood waarschijnlijk, dus dat ga ik ook niet doen. Toen zei je kan ook van het eiland afvluchten, maar dan moet je eerst met ons vechten. Nou, toen dacht hij, ja, 40 man ongeveer tegen 1, dat was geen Rambo, dus dat gaat hem niet worden. Dus hij zei, dat kan ook niet. En toen zei hij, oké, je kunt ook moslim worden. Nou, toen heeft de voorman, die heeft met hem gesproken, ene Suleiman, die heeft toen met hem gesproken en die zei toen van, dit en dit is wat wij geloven, dit is islam. En toen zei hij, nou, als dit islam is, dan was ik al een moslim. Nou, en toen zeiden ze van, nou, alhamdulillah. We weten niet of hij dat in eerste instantie zei omdat hij dus bang was om dood te gaan of dat hij dat echt vond. En hij is in ieder geval uiteindelijk meegegaan naar hun legerbasis. Dat was in Algiers, huidige Algerije. En toen ze daar aankwamen heeft hij lange tijd daar gezeten. Veel kennis gedeeld over schepen. De Hollanders waren heel goed met snelle bootjes. Bepaalde vaarroutes kenden ze natuurlijk goed. De techniek was daar. Nederland was natuurlijk een maritieme macht. En hij deelde die kennis. Dus de lokale sultan was daar heel blij mee en die zei toen op een gegeven moment, weet je wat, ga maar gewoon naar huis. Weet je hebt jezelf terugverdiend. We hebben zoveel kennis en kunde gekregen van jou, ga maar. Hij zei, ik wil helemaal niet terug. Hij zei, ik wil ook mijn naam veranderen. Hij heeft toen zijn naam veranderd naar Mourad Reis. Nou, Reis, mijn Arabisch is niet goed, maar zoiets als de admiraal of de kapitein. Dus hij werd Mourad de kapitein. En toen zeiden ze, je kan hier blijven. Hij heeft zich ook laten besnijden. Hij is toen getrouwd met een Marokkaanse dame. Hij heeft toen 4 kinderen gekregen. Nou, hij heeft daar nog lange tijd gezeten, succesvol geweest. Het bijzondere is, hij heeft toen ook zijn dochter uit Nederland, want hij had daar ook een kind laten overkomen. Die heette Liesbeth. En Liesbeth is toen echt met een bepaalde boot, een beetje geëscorteerd als het ware helemaal. En dat was toen een hele verre reis. Vanuit Nederland met de boot naar Noord-Afrika gegaan. Aangekomen in Salé, want ze waren toen verhuisd. Ze woonden toen in Salé, ik spreek het niet goed uit, maar in Marokko. En daar heeft hij nog met haar gesproken, goede relaties onderhouden. Ze was ook blij dat ze haar vader weer zag. En het grappige is, als je die oude stukken leest, dan vertelt zij in haar latere dagboek, hij zat daar als een sultan. Hij zat op satijnen kussens en er was allemaal fruit. En nou, dat vond zij heel mooi en prettig natuurlijk om haar vader in goede gezondheid te zien. Hij vertelde wel, ik ben getrouwd met een andere vrouw en dit zijn mijn andere kinderen. Eén van die kinderen, en dat is wel bijzonder, die heette Anthony.
En Anthony werd vernoemd ook naar de plek waar hij vandaan kwam. Anthony Janszoon van Salé. Hè. Was Anthony de zoon van Jan en hij kwam uit Salé. En op een gegeven moment was deze jongen volwassen. En toen zei zijn vader, die schathemeltje rijk was, jij moet naar de nieuwe wereld. Want ik weet dat de Hollanders een nieuwe plek aan het ontwikkelen zijn in die nieuwe wereld. En de nieuwe wereld, dat was Amerika. En de plek waar ze naartoe gingen heette Nieuw Amsterdam. Dat is het huidige New York. En Anthony ging daar naartoe. Hij trouwde op de boot met een dame die heette Grietje. En Grietje en hij kwamen aan in New York. En toen ze in New York aankwamen, toen had zijn vader hem de opdracht meegegeven. Naast het hebben van zijn Koran, wat bijzonders. Het is ook de eerste Koran die ooit gebracht is naar de Amerika's als continent. In ieder geval wat we weten. Dat was deze Koran van Anthony Janszoon van Salé. Het schijnt later dat zelfs Jefferson, de latere president, een van de founding fathers natuurlijk in Amerika, die heeft die Koran ook gehad. Hij is kwijtgeraakt later. We weten nog steeds op de dag van vandaag niet waar hij is, als ze de mensen moeten geloven die dat onderzoeken. Maar in ieder geval, hij kwam daar aan met zijn Koran en Grietje. En toen hij daar aankwam, toen was de bedoeling dat hij land ging kopen. En hij bood geld aan de lokale baasjes. En toen zei ze, jij kan hier geen geld kopen, want jij bent een Turk. En toen zei hij, nou, ik ben geen Turk. Alleen Turk was destijds het synoniem voor moslim. Voor de Europeanen, die noemden alles en iedereen die geen christen of jood was, Turk. Want dat waren de moslims. Dat was de enige andere optie die er was. Dus hij zei, nou, ik ben geen Turk. Alleen ook hij was een hele bijzondere verschijning. Hij was een hele grote man. Echt een brede man, ook gespierde, lange vent. En hij had natuurlijk een beetje licht tint. Dus ze zeiden van, nou ja, hij ziet er wel uit als een Turk. Dus ik ben een grote Turk. En zijn bijnaam werd later ook The Terrible Turk of The Turk. Omdat hij zo groot was. En een Turks uiterlijk had, volgens de Nederlanders en de Engelsen daar. Maar hij kwam daar en toen zei hij, nou, het zal allemaal wel, maar ik wil gewoon grond kopen. Zei, het kan niet, want je bent geen christen, je bent een Turk. En toen zei hij, dan betaal ik 2 keer het bedrag wat jullie vragen aan de christenen. Toen zei hij, het kan niet, je bent nog steeds een Turk, je bent geen christen. Toen zei hij, betaal ik 3 keer het bedrag. Nou, er is een beetje discussie. Heeft hij uiteindelijk 3 of 4 keer het bedrag betaald? Maar toen hij dus 3 of 4 keer zei hij, oké, het kan toch. Nou, toen kon hij toch grond kopen, toen zei het voor veel meer geld. En toen is hij het land gaan ontwikkelen. En het bijzondere is, een van de gebieden die hij heeft ontwikkeld, noemde hij Breukelen. Dat heet nu Brooklyn. Dus het bijzondere hiervan is dat we dus eigenlijk een half Nederlands, half Marokkaanse moslim hebben, die als eerste de Koran bracht naar Amerika, die een van de stichters is, of een van de ontwikkelaars als het ware van het huidige New York. Een van de bekendste wijken in New York, Brooklyn, is ook door hem gesticht. En het grappige is, zijn nakomelingen zijn ook allemaal mensen van naam geworden. Bijvoorbeeld de familie Vanderbilt, dat is in Amerika een bekende naam, veel spoorwegen aangelegd. Ook nog bekend van de parfum overigens, een kleine wit flesje. Dat zijn directe afstammelingen van hem. Maar ook bijvoorbeeld Thomas Harding, dat is volgens mij de 29ste president van Amerika geworden. Is een directe afstammeling van hem. Humphrey Bogart, bekend ook uit de cultuurscene, zeg maar. En er gaat zelfs het verhaal, maar dat is niet helemaal 100% zeker, dat Jackie Onassis, de latere vrouw van John F. Kennedy, ook afstamt van de familie van Salé. Toen Anthony daar kwam en daar op een gegeven moment gevestigd was, mensen hem nog steeds heel vervelend vonden. Want hij was natuurlijk geen christen, dus hij betaalde ook geen kerkelijke belasting. Dat was toen de bedoeling. Hij weigerde dat, want hij zei, ik ben geen christen, ik maak geen gebruik van de kerkelijke gebouwtjes en alles wat daarbij komt kijken. Ik heb mijn eigen land en hij heeft zelfs onderdak geboden toen aan Quakers. En dat was eigenlijk een vervolgde christelijke groep in Europa, met name in Engeland, maar ook op het vasteland. En die zijn toen gevlucht naar Amerika, want daar zou godsdienstvrijheid zijn. Maar toen ze daar kwamen, werden ze nog steeds slecht behandeld, want de andere christenen vonden de Quakers nog steeds niet leuk, ook niet daar. En toen zei hij, weet je wat, jullie als vervolgde christenen mogen wonen op mijn land. Dus hij heeft toen eigenlijk deze mensen als het ware asiel verleend op zijn grond. Nou, dat wekte nog meer weerstand bij deze mensen. Dus en geen kerkelijke belasting. En je neemt het ook nog op voor deze rare christenen in de ogen van de andere christenen. En toen heeft hij gezegd van, nou ja, toch doe ik dit. Toen is er een campagne van laster begonnen eigenlijk. Dus mensen gingen beschuldigen van alcoholmisbruik. En hij was natuurlijk moslim, dus dat lag gevoelig. Er werd gezegd dat zijn vrouw obscene gebaren maakte. Dat het een hoer was. Nou, er werd van alles over hem gezegd. Hij heeft ook geschoten volgens deze
beschuldigingen op een Portugese slavenhandelaar. Want die kwam daar met zijn schip en die had daar slaven uit Afrika. Is hij op gaan schieten, niet op de slaven, maar op de slavenhandelaar. En dat is allemaal uiteindelijk voor de rechter gekomen. Nou, van alle aanklachten van laster, et cetera, is er maar eentje blijven staan. De rest bleek allemaal bullshit. Bleek onzin. De laatste die bleef staan, dat was het schieten op de slavenhandelaar. Toen heeft hij ook gezegd, dat heb ik inderdaad gedaan. En dan zei hij maar, ik heb vervolgens die man ook geld gegeven. Dus ik heb toen tegen deze mensen gezegd, jullie zijn vrij, je mag op mijn land komen. Dus hij heeft deze slaven, het waren 2 slaven, bevrijd. En die hebben ook later gewoon als vrij man meegewerkt in Amerika. In de tijd van de koloniën, want het was nog niet eens een land zoals je dat nu kent. En die hebben meegewerkt ook aan het ontwikkelen van onder meer Brooklyn en andere delen van het land. Een van de redenen inderdaad was dat hij die kwekers onderdak bood, omdat er gesteld werd van, tuurlijk, we weten allemaal dat de Britten uiteindelijk hebben enforced, zeg maar, dat de slavernij wereldwijd werd afgeschaft. Alleen vanuit islamitisch perspectief, zeker als je daadwerkelijk een belijdend moslim bent, kun je eigenlijk geen slaven houden, omdat natuurlijk uiteindelijk de bedoeling was om slaven vrij te laten. Dus laat ze ook wat profeet Mohammed, vrede zij met hem, deed. Die zei ook, laat waar het kan, slaven vrij. Hè? Het is de bedoeling uiteindelijk dat dat hele systeem ophoudt te bestaan. Nou, hij gaf de handen en voeten aan en deed dat daadwerkelijk. Die kwekers probeerden dat vanuit de Engelsen natuurlijk, want zij zijn de grondleggers in Engeland geweest om die beweging te beginnen. Ja, en dat zat natuurlijk niet lekker bij die machthebbers in die koloniën daar. Dus ja, op verschillende vlakken botste hij, zeg maar, met het zittende gezag daar. Ja, hij vond af en toe een soort ally, in dit geval in die kwekers, die heeft hij vervolgens geholpen. Maar het was een omstreden persoon voor de mensen daar, maar ik denk zeker in het licht van nu een hele inspirerende broeder.